ik ben Niels. Ik werk nu een half jaar bij Hamster. Het leukste werken bij Hamster is omwille van je ziet direct het resultaat. Je maakt alles direct zuiver, je ziet alles, je maakt de klant terug blij. Het werk van mij is bijgebleven is in Tienen damkap reinigen. Die was zo smerig dat het resultaat was gewoon een blauwgrond, was gewoon zo zuiver. Dat had ik niet verwacht. Het gekste wat ik ooit ben tegengekomen in de luchtkanaal was een dode rat. Het was gewoon zo smerig en er lag nog aan dode ratten. Het werken bij Hamster maakt het uniek omwille van de flexibiliteit, de fijne collega's. Soms op vrijdag doen we iets fijns, like pizza's bakken. Elk jaar is er een kerstfeestje. Dat maakt het fijn bij Hamster. Het leukste aan ventilatiekanalen reinigen is omwille van je hebt direct resultaat. En we pakken altijd foto's voor en na en dan zie je onmiddellijk het resultaat hoe goed het is.